En Jerry, als het dan gaat om het voorbereiden van je organisatie op cyber resilient worden, of het cyber resilient maken van je organisatie, wat moet je dan doen? Nou, ik denk dat het allerbelangrijkste is beginnen met die, we noemen het een assume breach mindset. He, dus ga ervan uit dat je veiligheidsperimeter verbroken wordt. En hoe dat dan gebeurt, dat is even een tweede, maar begin daar. Ga ervan uit dat het gaat gebeuren. Ga vervolgens je interne processen nakijken. Zorg, stap 1, zorg voor awareness. Zorg dat je gebruikers getraind worden. De beste technologieën en de beste processen kunnen gebroken worden door één persoon die op een verkeerd linkje klikt. Ja, in de praktijk werkt dat natuurlijk over het algemeen niet enorm goed, want anders waren we er lang af geweest. Want ik denk dat er heel veel awareness trainingen geweest. Ja, er zijn er heel veel geweest. En ik denk dat we in alle oprechtheid er ook nog heel veel moeten gaan doen. En ja, altijd zullen blijven doen. Want nogmaals, er zijn nu zelfs zero-click exploits waarbij zaken gewoon verstuurd worden zonder dat mensen er überhaupt op klikken. Komen ze al binnen. Dus dit gaat alleen maar verder en verder. Dus we zullen constant die workforce moeten trainen op awareness. Dat is echt stap 1. Vervolgens de interne processen, de interne communicatie. Vroeger zagen we heel veel bedrijven die deden een disaster recovery test. Banken moesten dat doen, maar heel veel bedrijven deden dat jaarlijks. Mm-hmm. Ik denk dat we hetzelfde moeten gaan doen voor een ransomware attack. Laten we één keer in de zoveel tijd, en dat zou ik niet jaarlijks doen, maar iets vaker. Ja. Laten we gaan simuleren van jongens, we zijn nu aangevallen. Gebeurt dat nog niet? Helaas nog niet zoveel als dat je zou verwachten. Als ik zou, persoonlijk als ik met ondernemingen praat, en sommige ook hele grote, ja, verbaast het me hoe weinig dit nog getest wordt. Het is niet alsof het niet in het nieuws komt. Zeg. Nee, maar het wordt vaak wel in silo's getest. He, dus we testen het stukje firewall, we testen het stukje software, we testen de backup, we testen. Dus individueel in silo's gebeurt er wel heel veel. Maar als bedrijf aan zich zeggen, oké, jongens, we zijn nu aangevallen, laat het proces starten en kijken hoe we hieruit komen, zie ik nog heel weinig. Dus ik denk dat dat echt een hele belangrijke stap is die we met z'n allen moeten gaan doen. Dit is onderdeel van ons leven geworden. Ja. Het gaat ook niet meer weg. Nee. Zolang het rendabel blijft, en wat we net zeiden, 90% betaalt nog steeds. Ja. Zolang dat nog gebeurt, zal dit alleen maar blijven toenemen. Dus wees daarop voorbereid. Test alle technologieën die je in huis hebt individueel. Is dat ook bereikbaar voor alle organisaties? Want dat klinkt ook als een investering. Ja, ik denk dat je niet heel veel keus hebt. Want de realiteit is gewoon, als je ziet wat er nu gebeurt. Hè, voorheen was ransomware redelijk binair. Hè. Ze kwamen binnen en op het moment dat ze binnen waren, encrypten ze de boel. En als je geïncrypt was, kon je betalen en dan kon je een decryptor krijgen en dan was het voorbij. Ja. Ze gaan steeds verder. Waar ze nu mee beginnen is, men komt binnen, ze gaan het complete landschap gaan ze identificeren. Waar moeten ze terecht, waar zitten gevoelige data. Vervolgens gaan ze je backup systemen als eerste aanvallen. Dat is op het moment dat ze je backup te pakken hebben, is je recovery plan al een heel stuk minder realistisch geworden. Ja. Dus dat is stap 2. Hebben ze die backups gevonden, dan gaan ze op zoek naar gevoelige data. Waar staan je persoonsgegevens of waar staan je klantgegevens? Ja. Waar staat je IP, wat jouw bedrijf uniek maakt? Ja. Daar gaan ze achteraan. Als ze dat vervolgens allemaal in kaart hebben gebracht en dan wordt er een plan gemaakt. Hoe gaan we deze klant onder druk zetten? Een klant zeg ik in dit geval, maar hoe gaan we dit target onder druk zetten? Ja, dat is niet echt een klant. Nou ja, het zijn bedrijven aan zich, ze zien het als hun klanten, je hebt alleen geen keus. Maar vervolgens gaat het steeds verder. Het is niet alleen maar encrypten. Ze zorgen dat ze je data bij je weghalen, dus dat ze een kopie ervan hebben. Vervolgens word je onder druk gezet met als je niet betaalt, heel leuk dat je je restore terug kan halen. Ja. Maar wij gaan het gewoon naar de buitenwereld brengen, dus ik zou maar gaan betalen. Ja, dat is wel een trend, hè? Double extortion, waarbij ze zeggen van ja, nou het is hartstikke leuk dat de processen intern goed geregeld zijn. Maar wij hebben nu je data, dus als je niet betaalt, dan heeft de rest van de wereld het ook. Ja. Dus we zullen, en het is een soort evolutie van de criminaliteit, ja, maar dat hou je niet tegen. Nogmaals, het is te rendabel. Ja. Ja. Maar dus awareness in eerste instantie, daarna testen van je omgeving. En zijn er nog meer dingen die je dan kan doen? Nou ja, goed, kijk, er zijn heel veel applicaties en je hebt je perimeter, je hebt je netwerk, je hebt je clients, je hebt je software, je hebt je backup. Er zijn zoveel aspecten waarbij je van al die aspecten moet je individueel uitgaan van een breach.
Ga bij al die pentesting doen, ga penetration testing doen. En ga voor al die individuele systemen kijken wat gebeurt er en hoe kom ik daarvan terug. Ja. Ik zei net al in het begin van, ze pakken als tegenwoordig als een van de eerste 2/3 van alle ransomware attacks op dit moment gaat direct naar de backup software. Dus begin daar ook naar te kijken. Ja. Heb je iets in huis wat je 10, 20 jaar geleden gekocht hebt, is de kans heel groot dat het niet meer zo veilig is als dat je denkt. Ja. Want wat er de afgelopen jaren gebeurd is. Zie je ook een soort van weg van de minste weerstand bij dat soort aanvallers? Die dan denken van, want je zou kunnen zeggen, als je toch alsnog ook investeert in preventie, wat natuurlijk uiteindelijk nog altijd het beste is, zou je misschien wel je belangrijkste data zo veilig mogelijk kunnen maken. En als ze dan wat meenemen, dan is het misschien data waarvan je denkt van, joh, als dat met extortion wordt blootgegeven, maakt me toch niet zo heel veel uit. Nou, ik denk dat je moet beginnen met weten wat je hebt. We zien nog steeds heel veel ondernemingen waarbij we security scans doen, waarbij we middels de rubriek software gewoon kijken van, jongens, waar staan creditcardnummers, waar staan BSN-nummers, waar staan IBAN-rekeningnummers. En vaak komen daar nog hele verrassende resultaten uit. Zo van, we wisten niet dat dat op die fileserver ook nog aanwezig was. Ja. Dus begin met in ieder geval zorgen dat je weet wat je in huis hebt. Ja. Want we zien ook het tegenovergestelde wel eens gebeuren, waarbij een ransomware attack plaatsvindt, waarbij men zegt, ik zou maar gaan betalen, want we hebben 12.000 persoonsgegevens gevonden van jullie klanten en die gaan we exposen. Ja. Weet jij of dat klopt? Ja. Is die 12.000? Ja, ze kunnen zoveel zeggen. Misschien zijn het er 12. Ja. En zetten ze gewoon een paar nullen achter om te zorgen dat die miljoen aan bitcoin wordt overgemaakt. Ja. Weten wat je hebt, waar het staat en of het veilig is, is stap 1. Maar dat is eigenlijk de basis van alles. Maar je zou verbazen. Ook dat gebeurt nog niet zo heel veel natuurlijk. Nee, ja. en qua voorbereiding, je kunt van allerlei dingen doen. Maar goed, je zei het ook al, van, weet je, de kans dat het gebeurt is gewoon aanwezig. Daar moet je gewoon rekening mee houden. Ja. Dus dan moet je ook weten wat je moet doen als het dan gebeurt. Ik denk dat dat toch echt wel de grootste vraag is die je als organisatie kunt hebben. Wat moet ik dat doen als ik slachtoffer word van een aanval? Ja. Je kunt preventief dus niet zoveel doen dat je het allemaal buiten de deur kunt houden. Nee, ik denk dat volledig buiten de deur houden een utopie is. Misschien komen we ooit op dat punt, maar daar zijn we nog verre van. Ja. Ik denk dat het allerbelangrijkste is, er zijn vragen die beantwoord moeten worden, zo snel mogelijk, op het moment dat je weet dat er een breach geweest is. En die vragen zijn, hoe zijn ze binnengekomen? Dus hoe dichten we dit lek zo snel mogelijk? Hoe lang zijn ze hier al? Hè? Zijn ze hier gisteravond binnengekomen of zijn ze al 3 weken in ons netwerk aan het speuren? Ja. Welk punt kunnen wij terugkomen wat nog betrouwbaar is? Dus wanneer heeft die encryptie plaatsgevonden en naar welk punt moeten we terugrollen? Ja. Hoeveel data, hoeveel servers, hoeveel shares, hoeveel applicaties zijn er überhaupt uitvinden hoe ver zo'n encryptie je netwerk ingegaan is, is een hele moeilijke klus. Maar in principe, als je die basis van weten wat je hebt goed gedaan hebt, is dit nog relatief goed te doen? Ja, is het relatief nog goed te doen. Maar je hebt te maken, en zeker in grote omgevingen, je hebt te maken met verschillende organisaties, verschillende silo's binnen een organisatie. Het security team, het networking team, het storage team, het applicatie team, al die mensen moeten allemaal in elkaar gaan komen om het antwoord te gaan geven op die vragen. Want voordat je kan beginnen met terugkomen, voordat je, als je niet weet hoe men binnengekomen is, dan kun je gelijk gaan beginnen met het opbouwen van een nieuwe omgeving en je restores te gaan doen. Ja. Maar als blijkt dat er nog steeds deuren openstaan, je zal eerst moeten uitvinden welke deuren er gesloten moeten worden. Of je zet het juist weer terug met je restore. Dan heeft of het zit al in je restore, want het was van 2 weken geleden. Ze bleken al 3 weken actief te zijn. We zien steeds meer attacks waarbij men echt gewoon weken al aanwezig is, maar gewoon aan het zoeken is. En via die gebruiker, bij die gebruiker. Dus ze proberen echt tot administrator level access te komen op het moment dat ze al binnen zijn. Al die vragen moeten beantwoord worden voordat je daadwerkelijk met een recovery proces kan gaan starten. En je ziet vaak in dat proces, en dat is waar die 90% betalingspercentage ook eigenlijk vandaan komt. Want op het moment dat je al die vragen beantwoord hebt, als je het al voor elkaar krijgt en je de juiste technologie in huis hebt om die vragen te kunnen beantwoorden, en de organisatorische processen om samen te werken om tot dat punt te komen,
Ook al heb je dat allemaal voor elkaar, dan kun je alsnog tot de conclusie komen, jongens, dit gaat 3 weken duren voor we terug zijn. Ja. En ze vragen 4 ton, die rekensom is snel gemaakt. Ja, dus dat moet in balans zijn, zeg maar, natuurlijk. Ja. En je hebt het nu wel, best wel vaak over ransomware vooral. Ja. Maar is er nog een verschil met andere malware waar je cyber resilience op kan voorbereiden? Die verschillen zijn er wel, maar... Jullie komen natuurlijk voornamelijk vanuit het backup-stuk en dat is natuurlijk een ransomware verhaal. Ja, daar ligt wel wat dat betreft onze expertise. En ik denk ook dat je de gesprekken die wij op dit moment, eigenlijk de laatste 1,5-2 jaar, de gesprekken die wij dagelijks voeren, gaat bijna altijd over de ransomware attack. Ja. En je gaf het net ook wel even aan dat je organisatorisch moet je ook gewoon voorbereid zijn. En een van die... Een van de belangrijke dingen die je moet doen is dat je dus ook de teams intern binnen je organisaties moeten ook meer samen gaan werken. En dan komen we natuurlijk op het aloude bridging the gap, hè, tussen security en operations. Ja. In dit geval IT operations. Dat is op zich, conceptueel denk ik dat heel veel beslissers bij organisaties dat best wel snappen. Als je zegt van als je het goed wil doen, dan moet je zorgen dat de teams op elkaar ingespeeld zijn, dat ze precies weten van elkaar wie wat weet en wie wat kan doen. Dus conceptueel snap ik dat ook wel. Hè? Dat is... Maar de praktijk is toch wel iets weer barstiger, denk ik. Dat zul je ook wel kunnen vertellen op basis van je eigen ervaringen. Ja. Maar hoe moet je dat dan toch doen? Ik denk dat het begint met... En we hebben een aantal klanten die het echt wel heel goed aan hebben gepakt. En wat zij een beetje gemeen hebben is... Het moet starten met een CISO of een CTO of iemand vanuit op hoofd binnen de directiegroep. Je zal moeten beginnen met een cross-silo stuurgroep. Er moet een board komen, een cyber resiliency of een cyber security of hoe je dat ook noemen wil. Er moet een stuurgroep komen binnen de onderneming waarbij mensen van IT operations, security operations, privacy regulations, al die groepen moeten in die stuurgroep aanwezig zijn. En die moeten gezamenlijk met zo'n assume breach mindset, een hoop Engelse termen, maar ga ervan uit dat je een ransomware aanval krijgt en ga met z'n allen om de tafel. Wat doe jij? Wat doe jij? Wat doe jij? Wat moet er in jullie omgeving gebeuren? Welke technologieën zijn outdated? Welke zijn... Maar gaat nog een stapje verder. We zien heel veel... In hoofdlijnen zie je twee... Je had het even over de verschillende versies net. In hoofdlijnen zie je twee varianten. Aan de ene kant is het binnenkomen via phishing, social engineering, et cetera. Aan de andere kant is het gebruik maken van exploits. Ja. En ik denk dat stukje ook enorm hard aan het groeien is. Het lijkt wel bijna elke week dat er een technologie waar we al 10 jaar lang op vertrouwen met z'n allen, dat er toch weer een exploit in blijft te zitten. Ja. Of het nou een messaging systeem of een hypervisor of een firewall. Het is elke keer weer wat anders wat er weer een exploit naar boven komt. Ja. Dus ook dat stukje, patching, zo snel mogelijk zorgen dat je je hele landschap in kaart hebt. Dat je overal binnen je landschap aan patchen bent. Het is toch tamelijk bizar dat we nog steeds over patching hebben in 2021. Ja, dat is inderdaad... dat had waarschijnlijk, als je dat 20 jaar geleden gezegd zou hebben, zou iedereen je uitlachen van, joh, dat hebben we tegen die tijd allemaal voor elkaar. De realiteit is niet zo. En maar ook dat begint natuurlijk weer met dat verhaal dat je moet weten wat je hebt. Want als je niet weet dat iets gepatcht moet worden, dan kun je het niet patchen. Natuurlijk. En daarom denk ik dat zo'n stuurgroep essentieel is. Ik denk dat elke onderneming van een bepaalde omvang echt een ransomware of een cyber resiliency stuurgroep moet hebben. Ja. Waarbij je gewoon die bridging the gap, wat je net zei, dat we moeten het doen. Want anders sta je straks maandagochtend op kantoor. Er komt zo'n ransom note binnen en moet je het dan gaan doen. Ja. Dus doe het nu, want dan ben je in ieder geval iets beter voorbereid. Maar ook dit zal dan ook wel weer, want je geeft het ook al aan vanaf een bepaalde grootte. Ja. Het zal ook niet voor iedereen weggelegd zijn om dit zo te doen niet. Natuurlijk. Nee, ik denk dat zeker niet voor de MKB. Wat je aan de andere kant ziet, de wat kleinere bedrijven kunnen meestal ook wel wat sneller reageren, omdat het vaak maar 1 of 2 personen zijn die verantwoordelijk zijn voor de hele IT-omgeving. Ja. Maar op het moment dat jij inderdaad een grote enterprise-omgeving bent met honderden mensen, dat is een heel ander verhaal. Ja. Ja. En als je het dan hebt over het samenpakken van, of het samenwerken tussen verschillende teams, en heb je ook nog te maken met de mensen die bij je werken natuurlijk. Die moeten het ook wel willen, misschien kunnen, om op die manier te... Want uiteindelijk
je wil natuurlijk high level wil je het aan elkaar knopen, dat je een soort van goed plan hebt als er wat gebeurt. Maar idealiter zou je ook gewoon op dagelijkse basis iets van technologie hebben of mensen hebben die allebei de kanten tegelijk kunnen bedienen of in beheer hebben of hoe je het ook wil noemen. Ja. Is dat ook nog een uitdaging binnen organisaties, de skills van de mensen? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat de cybersecurity engineer, hè, om het even heel en de cybersecurity consultancy en het is een vlak wat we eigenlijk pas sinds een paar jaar echt zien. Dat betekent ook dat de aanwas en de specialisten, dat zijn er niet veel op dit moment. Dus ik denk dat we daar als industrie ook wel echt wel een behoorlijke berg op moeten om. Want uiteindelijk heb je natuurlijk als leveranciers, hè, zoals jullie, maar ook gewoon jullie concurrenten, zeg maar. Die hebben ook dan de taak of de plicht, of hoe je het ook wil noemen, om mensen te voorzien in de juiste tooling, om dit ook echt te kunnen doen. Nou, dat geldt voor ons ook. Ik bedoel, ik werk 6 jaar bij Rubrik. 6 jaar geleden had ik geen gesprekken over ransomware. Bij hoge uitzondering. 1 op de 50 klanten vroeg erom. Ja. Van hoe werkt dit in combinatie met. Tegenwoordig vraagt iedereen, het is vraag 1. Sterker nog, we praten eerst over de processen en hoe gaan we een tegenantwoord geven op een cyberaanval. Vervolgens gaan we praten over de backup infrastructuur die erachter ligt en die nodig is. Ja. Dus ik denk als hele industrie zijn we die shift aan het maken. En dat geldt ook voor onze vendoren. Ja. Ja. En zijn we al ergens op in de buurt van waar we willen zijn? Of? Ik zou heel graag ja zeggen als antwoord. Ik denk het niet. Ik denk dat we nu op het punt zijn met z'n allen dat we realiseren hoe groot die impact is en ook nog gaat worden. Ja. Dus die awareness als IT-industrie hebben we nu. Ja. Ook de IT-vendoren, je ziet het met de firewalls en noem ze allemaal op. Iedereen is zich ervan bewust dat we moeten dit met z'n allen gaan aanpakken. Ja. Want het stopt niet. Ja. Het gaat niet stoppen. Ja. De enige manier hoe het zou stoppen is als we collectief gaan beslissen om nooit meer een cent te betalen. Ja, maar goed. We hebben het er net over gehad. Het is nog gewoon te vaak staan bedrijven met hun rug tegen de muur. En is het kiezen tussen of op de fles gaan of betalen. Ja, dus zolang we ons in die posities weten te brengen, helaas door criminelen, zal dit door blijven gaan. Maar goed, het feit dat er dus wel, als ik je goed interpreteer in ieder geval, dat er dus in marktbreed wel echt steeds meer besef komt dat dit wel echt heel erg belangrijk is. Ja. En dat we echt wat moeten gaan doen. En wordt er ook echt wat gedaan al? Ja, ik denk het wel. En als je alleen al kijkt binnen de competentie, niet alleen bij de vendoren, maar ook bij de resellers, het partnerkanaal, bij de klanten zelf. Steeds vaker zien wij ook bij klanten waar we contact mee proberen te krijgen, dat er al gezegd wordt, oh hartstikke goed, interessant, we willen erover praten. Ja. Stap 1 is ons cybersecurity board. Ja. Dus dat is op zich al iets heel bemoedigends. Ja. Dat vergeleken met een jaar geleden, gaat dat wel echt heel erg de goede kant op. We zijn er nog niet, maar we zijn onderweg, zoals het zo mooi heet. Nou, ja. Dat is op zich een bemoedigend einde aan dit tweede deel. Ik kijk ook naar deel 3 van dit gesprek, waarin ik met Jerry inga op de rol die Rubrik speelt binnen Cyber Resilience.